Als wij naar de investering van een nieuwe vaarwij naar Drachten sjoggen en wat het opsmiet in economische zin, is de investering te hoog. Die balans slaagt net goed uit. Wij vregen dus ik om provinciale steden, sjoggen jou dat ik sa en kunnen we in dat opzicht dit hartstikke afsluiten. Maar wat wij ik sjoggen is dat misschien zo'n vaarwij online worden kunnen als ik naar orenbelangen sjogs. Dus bijvoorbeeld naar natuur of CO2-reductie. Dat zou een oplossing wijzen kunnen. Maar soms moet wel onderzocht worden en het antwoord nou is nog nee. Nee, ik denk, je hebt een zo'n bedrijf met 1064 arbeidsplakken. Ik denk dat die nou juist het vertrouwen krijgen. Dat ze denken van, onze creativiteit wordt echt uitdaagd om mooi te denken. Dat ben ik van doel. Zij moeten echt mooi denken, hoe gaan we die plannen precies stalen. Dat ze het idee krijgen van, we gaan nou de komende tijd concreter nog gaan. En dat is beter dan wat er al aan een paar jaar al hier net gebeurd is. Omdat het twee zaken uit elkaar helpt. Het vervier oer het wetter, waar een bregen voor iepenmat, hier al hele grote skippen, maar ik het treinvervier, want een bregen mat ik wil dicht wezen als er een trein doorheen brengen litten worst. Dat ziet elkaar haast letterlijk in het vaarwetter en een spooraquaduct, oftewel een spoorline onder de wetterwaai terug, zou daar een creëze oplossing voor wezen.